De mensen van kringloopwinkel De Vogelpits ontrom je huizen in opdracht van wenningstichtingen en particulieren. In het bewuste huis troffen ze van alles aan dat ze meenaam hebben naar de opslag in Dokkum. De bewoner wie een echte samler. We winnen het oproemen en zo achter het boek in principe wat voor zijde komt in één keer dit fotoalbum tevoorschijn. En ik zei het altijd voor de foto's natuurlijk, hè, dit is van kamp Westerbork. In die tijd nog dat het vluchtelingenkamp wie in principe. En dan net van de Duitsers, echt de opbouw van. Foto's van bijgelijks ziekenhuis, barakken en synagogen in de opbouw in 1939 binnen er haast net. Ze binnen mogelijk van de architect. De vingst vernuiveren Wiersma Bot. Ja, interessant en verbaasd. Ja, er zijn rare dingen gebeurd, maar wat u betreft nooit weggebeuren. Maar het blijft gewoon geschiedenis. En daarom moet het bewaren blijven. Wiersma had herinneringscentrum Kamp Westerbork voort op de heg gesteld en die had grote belangstelling. Ja, dat zijn ze en daar was het graag in. En na een week gaan we erheen. En dan was het gewoon graag in. Hoe dat waar het bij komt en onder andere en wat erin staat. Ik ga wat foto's maken, ga ik ze terugmaild. Maar het wie alles voor telefoon weer om van wat graag even zien. Het album kunnen ze op een veiling aanbieden of het kan naar de collectie van Kamp Westerbork. Dat laatste had er voor elkaar. Dat denk ik wel dat er het meeste tot serieus komt. Dat is gewoon, het is het jaren denk ik. En ik heb wel verkeerd aan een particulier. En het is misschien echt wel leuk, maar dan zit hij in het en verder net in meer. Mm-hmm. Dus ik vind het wel dat het een ding is voor het grote publiek om zien te letten. Nee, wie tongen zie ik het Wiersma naar Westerbork. Daar kunnen ze mogelijk achterhellen hoe er verhaal erachter zit.